Districtscommissaris Kenia Pansa van Brokopondo heeft vandaag een samenwerkingsovereenkomst ondertekend met het bedrijf Agrobusiness uit Israël. Deze samenwerking houdt in dat bepaalde gewassen die in kassen worden geteeld, geëxporteerd kunnen worden naar de Verenigde Staten van Amerika. Voorlopig zal gefocust worden op tomaten en paprika, maar in de toekomst kunnen er andere gewassen bijkomen. DC Pansa zegt dat deze samenwerking belangrijk is voor Brokopondo, omdat dit project enorm zal bijdragen aan de ontwikkeling van de landbouw in het district. De burgermoeder hoopt dat het project binnen 60 dagen kan starten. We zijn nu bezig te kijken in het district. We hebben alle ideeën waar we het willen. Maar natuurlijk ga je praten met de lokale bevolking. Het is even besproken op DRR-niveau. Maar dan ga je praten waar je wil dat het komt, dat de totale bevolking meegenomen wordt. Het moet niet een one-sided beslissing zijn die we in de Kamer hebben genomen. De investering voor dit project is 15.255.000 US dollars. Maar als je kijkt naar de return of investment, dat is meer dan 17,5% het eerste jaar. En omdat je het eerste jaar niet een volle jaar hebt, maar dat wil ik overlaten voor de deskundigen, want maar het is wel heel winstgevend. Ja, ik zou Engels praten. We zijn nog bezig daarmee gedeeltelijk. We zijn nog in het proces en natuurlijk zijn er verschillende businessmodellen dat je kan gebruiken. De districtscommissarissen Freddy Daniel van Marowijne en Margaretha Malonti van het resort Paramacca hebben ook een intentieverklaring ondertekend met Agrobusiness. Beide commissarissen zijn hoopvol gestemd over de samenwerking met het buitenlands bedrijf. Langs de weg naar Langatabiki, Snezi Kondre, heb je uitgemeide gebieden. En ik heb al met het traditionele gezag afgesproken. Er komt een meeting waarbij de gemeenschap dan geïnformeerd zal worden. Er is ook gesproken met de investeerders en er wordt gesproken over een haven welke zal moeten worden aangelegd om de zaken te kunnen verschepen. Dus nu is het zaak om te kijken hoe strategisch ligt de mogelijkheid om vanuit de haven die feiten opgezet zou moeten worden. Hoe makkelijk is het, hoe groot zal die investering zijn? Dus uiteindelijk zijn we nog niet ready om aan te geven, dit wordt de locatie, omdat er strategieën moeten worden toegepast. En natuurlijk moet het land een beetje goedkoper gaan kosten, die investering. Maar we gaan ook kijken naar welke mogelijkheden zijn er al, welke faciliteiten zijn al gecreëerd. Dat was districtscommissaris Freddy Daniel vandaag bij de ondertekening van een intentieverklaring met Agrobusiness uit Israël. De districten Marowijne, Brokopondo en Sipaliwini zullen met deze onderneming samenwerken op het gebied van kassenteelt. Elk district krijgt 15 hectare aan kassen.